Luister jij veel naar Nederlandstalige muziek? Is een totaal overbodige vraag. Want je hebt gewoon al heel veel Nederlandstalige muziek gekozen. Dat... Ja. Je bent nog begonnen met in het Italiaans te zingen. Je hebt eerst een paar plaatjes in het Italiaans gemaakt. Klopt. Was dat een moeilijke switch naar het Nederlands? Nou, kijk, weet je wat het is? Uh, mijn muzikale roots liggen in Italië. Ik ben als kind opgevoed met Italiaanse muziek. Dus ik luisterde heel veel naar Italiaanse radio. Ik had een neef die mij heel veel Italiaanse muziek opstuurde waardoor dat uh, mijn, uh, mijn DNA werd. En, uh, en er waren zoveel liedjes waarvan ik, die, die mij zo ontroerden... waarvan niemand in Nederland wist dat ze bestonden. Dus toen ik in de muziek begon, dacht ik... ik wil iets doen wat anderen niet doen. En uh, in mijn opinie was toen Nederlandstalig muziek een beetje... ik heb op mijn hoofd een kamerbreed tapijt. Een kamerbreed tapijt. <laughs> en toen dacht ik, ja, dat, uh, um, daar had ik niet zoveel aan toe te voegen... Um, totdat ik natuurlijk John Yew ben ontmoet en en Hank en Leo ja. Driese die, um, ja, die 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 um, die liedjes die, die me zo dierbaar waren, plotseling gingen voorzien van iets wat, wat, wat wel ergens over ging. en dus waarom nou jij een liedje waar, waar wat constant maar moduleert en eigenlijk geen compleet of refrein in zit maar steeds maar verder gaat. Toen dacht ik hé, hey, dit is, vind ik dit is interessant. En, en ja, doordat ik in het Nederlands ben gaan zingen, toen werd alles anders. Want toen had ik eigenlijk mijn identiteit gevonden. Nou ja, je weet het, vanaf Dromen zijn bedrog. Dat was eigenlijk het eerste. Ik had daarvoor nog opa gemaakt, maar dat was eigenlijk voor een, voor een festival. En toen Dromen zijn bedrog kwam, toen dacht ik... Nou, als Marco in het Nederlands zo klinkt, dan wil ik het wel proberen. En dat was wel een hitje, hè? Ja, daar, daarmee begon... <laughs> Ja, dat was, geen, dat was geen vraagteken meer, maar dat werd een uitroepteken ja. natuurlijk. Ja, ja, ja. Ja.